Mag ik jullie handen eens even zien? Nou, jullie handen mag ik toch wel even zien? Doc, kijk nou. Is dat schoon? Nou, vooruit. En nou jij? Oh, schaam je bloosje. Foei. En jij? Giechel. Even klappen. Duifjes in de zon. Wij staan bij een zeer bijzondere bron. Alles wat je hem vertelt, ons houdt hij woord voor woord. En als hij dan nog antwoord geeft, dan wordt je wens verhoord. Zo, dat is beter, hè? Eens kijken of dit past. Hij zit een beetje krap. Maar het gaat toch best? Zo, nu moet je nog een naam hebben. Ik weet een hele mooie. Octavius. Nee, Pieter, dat is veel leuker. Pieter, leuke naam? Ja, ja. Pieter. Ik moet nu aan het werk. Zorg dat hem niets overkomt, Tom. En waarschuw hem alsjeblieft voor de kat, hè? Oh, zing, zing, nachtegaal. Zing, zing, nachtegaal. Zing, mijn lieve nachtegaal. O, zing, zing, nachtegaal. Hé, hey, Tom, Pieter, Mimi. Hallo, mijn vriendjes. Bruno. Kijk, kijk, grote stoel voor prinses Assepoesje. Zo. Groot kasteel ook. Geen zorgen, Assepoesje. Wij zullen je helpen. Oh, dank je, Tom. Want het wordt een drukke dag morgen. Hierheen, jongens. Ken je het verhaal nog over een meisje dat tussen as en vuil leefde en haar ware liefde vond omdat ze een prachtige droom koesterde in haar hart? Het kwam goed uit dat ze twee muizen kende die konden naaien. En een tovervee die pompoenen kon betoveren. Nou, dat meisje ben ik. Ik kan niet blijven dromen, anders komt mijn droom nooit uit. Want er is een beter leven, een geluk dat nooit verdwijnt. En ik pak mijn kans, mijn lief, en op een heel gelukkig eind. Oh, ik wil zoveel meer. Zoveel meer dan een droom. Tante Flora, Fauna, Tante Weertje. Waar zijn jullie allemaal? Oh, een verrassing. Wel gevisiteerd. Oh, schatte, dit is de heerlijkste dag van mijn leven. Alles komt zo onverwacht. Vanavond dan zie je hem. En? Roos. Je ontmoet een vreemde. Oh, hij is toch geen vreemde? Ik had hem al ontmoet. Je kent hem. Waar? Eenmaal in een droom. Ik ben 16. Als mijn hart blijft juichen, iemand overtuigen dat hij mij moet vinden en mij ook een liefdesleed brengt. Ach jee. Waarom behandelen ze mij nog steeds als een kind? Tante Flora en Fauna en mooi Weertje. Als het aan hen ligt, ontmoet ik niemand. Maar zal ik eens wat zeggen? Ik heb ze gefopt.
Ik heb toch iemand ontmoet. Botje, waarom wil je nou niet vertellen waar we heen gaan? Wacht maar, het is een verrassing. Oh, Botje. Botje, je bent geweldig. Het lijkt precies op hem. Zelfs zijn ogen. Hey Erik, zullen we samen weggaan? Oké, hè? Oeh, wat heb ik toch? Zo opeens. Vader. Aan land, het lijkt me zo fijn. Ik wil omhoog naar de zonneschijn. Dat is mijn wens. Net als mens. Bij hen te zijn. Jij bent mijn hele wereld, een wereld vol harmonie. Jij bent het mooiste liedje, jij bent alles mijn melodie. Erik heeft gelijk, vader. Ik had moeten weten dat Melody naar de zee zou verlangen. Het is een deel van haar. En een deel van mij. Ik moet meegaan. Omdat ik je wilde beschermen. Door me op te sluiten? Je wist hoe gek ik was op de zee. Waarom hield je het verborgen voor me? Melody, luister naar me. Als er iets is in mijn leven dat ik over zou willen doen, dan... Te laat, mam. Nee, niet doen! Take out! Hoedje! Ariel! Oh, nee! Sebastian! Wow, mijn vriendin heet Signora. Ze danst de hele dag door, ja. Sebastian? En als ze lacht, oh hemeltje lief, oh dan is ze echt mijn hartedief, ja. Dans lekker door, kom ik ga er maar voor. Oké, ik geloof je. Dans lekker door, Sebastian. Dans, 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 Signora. Dans maar lekker door. Swing, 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 signora. Signora, dans lekker door. Ga door. Ariel, thanks. Dans lekker door. En we zingen een keer. Ga er lekker voor. Dans lekker door. Kom, ik ga er maar. Een geweldige club.